Kijk, man. Dat is het. Ja, maar dat heb ik niks. Nee, dat heb ik niks. Nou, die heb ik ook gepakt door, dat jongens weer, maar die kosten niet allemaal opgepakt. Weet je waarom dat ze grappig en ook leuk? Moet ik het zo doen? Hoe heet het die honden weer? Amerikaanse of Afrikaanse? Afrikaanse. Nigeriaanse boshond.